Ik ben Harry Pepping en ik ben voorzitter van het Stadsmuseum in Grave. Deze replica, het gaat eigenlijk om het Graafs keteltje. Het Graafs keteltje is eigenlijk een object wat eigenlijk door graven altijd in bezit is geweest. Wij wilden graag dat keteltje terug hebben, dus hebben degene die nu het keteltje heeft, het Rijksmuseum, gevraagd dat keteltje terug te krijgen. Dat willen ze niet teruggeven, want ze vinden het een nationale kunstschat. Toen hebben wij gezegd, nou ja, als we dus dat keteltje niet terugkrijgen, dan willen we er een replica van maken. Dat is nu gelukt. Het is een voorwerp wat in de 15e, 16e eeuw, wat voor Graaf een hele belangrijke periode was, een belangrijk voorwerp. Dus ook heel erg goed dat we die weer terug hebben. En het heeft ook een beetje een symbolische waarde, omdat we op die manier weer zaken terugkrijgen uit die periode. Het hele verhaal is te zien in de tentoonstelling, de vaste tentoonstelling in het Stadsmuseum. En is daarnaast te zien in een film die daarnaast vertoond wordt, waarin de hele ontstaansgeschiedenis en van het keteltje en de gebeurtenissen die daarmee samenhangen worden verteld. Het keteltje vertelt de geschiedenis van een bepaalde periode in Nederland. Dus de overgang van het, zeg maar, het katholicisme naar reformatorische tijd of andere tijden. Het slaat eigenlijk een brug tussen een aantal periodes in die tijd. Dat wordt ook in de film heel goed uitgelegd.